weet niet of er echt kinderen misschien jaloers waren of zo. Op dat ik zo'n goede vriendschap had met Anna. Ja, ik denk dat wel heel veel kinderen er beter hadden willen kennen. Ja, omdat ze nou toch wel heel bekend is, zeg maar. Op school en zo. Hey, Fred! Hoi! Ja. Ik heb vooruit. Hey Annick. Ja. Hallo. Hallo schat. Hallo. Wat doe je eigenlijk als je er even niet aan wil denken, als je er niet mee bezig wil zijn? Nou, dan ga ik gewoon leuke dingen doen met andere vrienden en vriendinnen en dan denk je wel altijd aan haar gewoon. Maar ik wil ook niet aan haar denken, maar gewoon ook wel leuke dingen doen die ik met Anna ook deed. Oh, doet je pijn? Nee hoor! Hij staat in de weg. Laura, nooit meer betten passen. Lau. Oh, dat is echt helemaal heel erg. Dat vind ik best stoer als een. Kijk, hij heeft deze. En wat voor dingen ga je dan doen? Shoppen, schoenen kopen. Gewoon gezellig doen. Of zwemmen of gewoon logeren of zo met vriendinnen en vrienden ook. Ja, FML. Dan blok en kijk of je nooit zo in de Zebra Loop, dat staat je echt veel. Strakke capuchon. Toen we zeg maar kennis gingen maken, toen moesten Laura en Anna al helemaal lachen. En het was wel heel goed te zien dat zij echt super goede vriendinnen waren. En ja, ze vertelden ook dat ze elkaar echt al super lang kenden en zo. En ze waren altijd heel erg aardig tegen elkaar en dat is heel lief. Als je dan met hun, een van hun wou afspreken, was het altijd zeggen, ja, maar eigenlijk heb ik al met Laura afgesproken bijvoorbeeld. Anne. En eigenlijk spraken ze gewoon altijd elke dag af en heel sterk. En het was, ja, het was wel fijn om ook gewoon vriendschap gewoon te zien. Gewoon, ja, zo echt. Als ik zeg maar naar Laura ging, was Anne er ook heel vaak, zeg maar, bij hun thuis. En Laura ook bij Anne. Dat is wel. Zagen jullie ze ooit wel eens los van elkaar? Heel bijna. Soms. Ja, heel soms als heel soms. Maar bijna altijd bij elkaar. Ja? Ja. Om te zeggen Bugatti. Die zijn echt gewoon relaxed. Ja, dan was ook je. We zijn klaar met passen. Oh nee. Chips. Gaan wij. Oh, hier. Zo, nou dat was leuk, ja? Ja.